Filmen. Ja. Allee, pretty boy, say something. Ik kan de Sandman nadoen. Gunther, vertel iets op deze mooie dag. Het is een prachtige dag, een mooi samen zijn. Een heel mooi samen zijn. Ja, en wat heb jij te zeggen aan deze... Aan de kijker? Aan de kijker, ja? De kijker, wat kan ik zeggen op deze mooie dag? De kijker heeft ongelijk. De kijker zou er moeten zijn. Nee. En nu zijn zijn spieren aan het tonen. De kijker. Guys, have a pay attention to that. Yes, that would be some pretty advisable. Oh shit. Okay, now we're officially stuck. It's a beautiful view here, as you can see. Are you having attention to have a picnic here also? Maybe we could. It looks like Godzilla's footprint. What? Godzilla's footprints where?